Zo. Hoi en leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Dit is even een extra uitlegvideo. Want jullie zullen wel denken, goh, waar Floor ben je al die tijd geweest? Wat heb je gedaan? Kom je nou weer terug? Betekent dit dat je weer gaat beginnen? Wat is dit? Ik dacht, ik ga even een video maken en ik ga alles een klein beetje uitleggen wat er allemaal is gebeurd. Ik ga het niet helemaal op detail vertellen, want er zijn ook andere mensen bij betrokken. En bijvoorbeeld mijn vader, die wil denk ik ook niet dat heel de wereld kan weten wat er allemaal gaande is. Met hem bijvoorbeeld ook. Dus ja, weet je, ik hou het gewoon lekker een beetje abstract. Dat is gewoon prima. En ik zal alles even uitleggen, want anders schiet het ook niet op. Ik ben weer terug en ik ben wel weer van plan om video's te gaan maken op YouTube. Want hoe lang ben ik nou weg geweest? Ik denk echt wel 4 maanden of zo. Nou, vind ik best lang. Zou het 4 maanden zijn? Ja? Ja. En elke keer in het begin dacht ik echt, nee, ik mis het niet. En op een gegeven moment, de laatste tijd dacht ik echt van, ja, eigenlijk mis ik het wel een beetje. En vooral dat creatieve, weet je wel, dat je gewoon lekker kan editen en de setting. Ik vind dat gewoon heel leuk. Dus ik ben wel weer van plan om het weer te gaan oppakken. Maar goed, wat is nou allemaal een beetje gebeurd? Nou, ten eerste, mijn relatie was uitgegaan. Ik had 3,5 jaar relatie. En ik denk dat heel veel dat ook wel hebben meegekregen op bijvoorbeeld Instagram. Maar goed, dat is alweer een tijdje geleden. Verder was mijn vader natuurlijk ziek. Had hij iets bij zijn kaak een plekje gevonden. En dat moest hij, hij werd geopereerd en dat is ook nog maar helemaal goed gegaan. Dus dat is natuurlijk heel erg fijn. Dus ja, er waren allemaal dingen gebeurd en ik zat daardoor echt niet lekker in mijn vel. Ik wist echt niet wat ik wilde en nou ja, dan heb je ook de druk van vloggen en zo erbij. Niet dat dat een druk gaf bij mij, maar wel dat ik alles moest blootleggen. En ik zat gewoon niet lekker in mijn vel. Ik kon elke dag wel janken en ik dacht, ja, dat schiet ook niet op om dan dat de hele tijd te gaan filmen. Dus toen had ik besloten om gewoon rust voor mezelf te pakken en gewoon te stoppen. Maar nu heb ik, ja, die rust heeft eigenlijk wel geholpen en daar ben ik eigenlijk ook helemaal klaar mee. Dus ik heb dus weer besloten om weer te gaan beginnen. Want ik zit ook weer helemaal goed in mijn vel. Dus eigenlijk is het gewoon helemaal top. Allemaal goed gekomen. Dus dat is fijn. Nu wil ik het dus rustig weer gaan oppakken. En ik zit nog heel erg in de twijfel van, goh, wil ik nog weekvloggen? Ik weet dat heel veel van jullie dat misten. En dat, ik kreeg zoveel berichten en dan wil ik jullie zoveel voor blanco. Ik kreeg echt lieve berichtjes. En ook dat jullie dat gewoon misten en of ik dat weer ging doen. Maar daar twijfel ik nog wel een beetje over, want ik weet niet zo goed of ik alles echt wil blootgeven en leggen en wat ik ga doen. Dus daar denk ik nog over na, maar ik ga sowieso nog wel vloggen en zo, gewoon een dag of zo. Maar ik weet niet of ik dat van de hele week wil. Als ik bijvoorbeeld een keer een leuke dag heb of zo, dan is het super leuk om dat te gaan doen. En natuurlijk gewoon video's, shopblogs, fashion dingen, gewoon leuke dingen. Dus dat kunnen jullie van mij verwachten. En laat me ook even weten of jij wil dat ik ga weekvloggen of niet. Kan ik in ieder geval een beetje denken wat ik daarmee wil. En ook nog iets, nieuwe uploaddag. Ik had dus altijd zondag om 8 uur. Ik weet eigenlijk ook niet waarom 8 uur. Waarom niet 6 uur? Waarom niet 10 uur? Ik weet niet. En ik zat daarover na te denken en ik dacht, wat is nou eigenlijk fijn? Dus ik had een Instagram, Ik had een Instagram vraagstukje gedaan met welke uploaddagen vinden jullie fijn? En welke dag deel? 'S ochtends, 's middags, 's avonds, whatever. En er kwam echt zoveel uit 's ochtends. Want ja, dan heb je lekker alle tijd om video te kijken. En dat is top. En vrijdag. En ik dacht, vrijdag? Huh? Ja? Dus laat me even weten in de comments welke uploaddag jij fijn vindt. Vind je dat een vrijdag? Of heb je dat liever op een zondag of op een dinsdag? Deze komt nu op een dinsdag online. Ik denk dat ik dan de vrijdag ga aanhouden. Omdat ik daar zoveel reacties op kreeg van doe het vrijdag. Maar deze komt dus even op dinsdag online. Want anders moest ik zo lang wachten op vrijdag. En dat vind ik te lang duren. Ik wil het er gewoon uit hebben. Dus bij deze. Welke uploaddag? Goed verhaal. Lekker kort. Nou ja, wat kun je verwachten op mijn kanaal? Fashion dingen. Vlogs. Shoplogs. Challenges. Weet ik het. Gewoon al die ongein. Dus dat wilde ik nog even kwijt. En volgende week komt er een nieuwe video online. Ik weet niet of ik dat deze aankomende vrijdag al doe. Of dus die week erop vrijdag. Maar hou de vrijdag even aan. En ik denk 6 uur 's ochtends. Dan heb je de hele dag de tijd om mijn video te kijken. Dus let me know in de comments. En doe een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. En ja. Bye. I'm